Die Frenti Route Doropaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga di Frenti Route famiri. Die Frenti Route familie, Bas Berg en Friend na Warimbo Crioro in loop 3 uur Bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. Je wasabi van Atoridis en Gomorovara. Buy je kaarten online voor maar €23 of eventixshop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Bahayu Karta no! Mama Horbaka Juno. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers, een van Hagen goedendag. Ik ben momenteel op dezelfde plek waar ik een aantal keren heb gefilmd. Lust Terrorist Jachtlust, waar de brug dus kapot was. Het is nu 7 uur in de ochtend, vroeg zijn we hier. Omdat hier vreselijk onder water zit. De hele buurt zit onder water. En er wordt gezegd dat een of andere dam opengeschoten is of kapot is. Dus wij zijn hier gekomen, Cultuur TV, om jullie te laten weten wat er precies hier aan de hand is. Er zijn heel veel mensen die onder water liggen. Dus nog een keer, wat was jullie advies? Mijn advies is, Goedemorgen. ze moeten die bermen daar een beetje hoger maken. Want daar hebben we altijd een probleem. Sinds ze hier zijn begonnen om te werken, dan hebben we al een probleem. Het is al bijna meer dan 2 maanden die we onder water zijn. Mensen werken hier alleen met 3-4 mannen. Hoe lang gaat het nog duren? En kijk, vandaag weer hetzelfde probleem. En waar is het precies het probleem? Waar zit het probleem precies? Die probleem zit, kijk daar. Het hele berm is kapot. Waar ze die koker, die bypasskoker hadden gezet, daar is weer kapot. En al dat water stroomt bij ons. Mijn erf is onder water. Al die zand is weg. Dus elke jaar moet ik zand 2 keer per jaar zand gooien. En als ik dit mee moet maken, is het weer een probleem. Ja, begrijpelijk. Ja. Kijk eens, u hoort het. Ik ga u even laten weten hoe de situatie momenteel hier is. U hoort het, ze werken alleen met 3 mannen en dit is nu momenteel gaande. Ze zeggen waar de bypass is gemaakt is weer kapot, dus dat wil zeggen dit stuk. En we zien wel een graafmachine inderdaad hier. Ja, overal zit wel onder water. Ik zie de DC van mevrouw Aan, ik zie de DC van Kammerwijnen. De DC, misschien komt de DC de mensen te woord. Nee, kijk, daar is die hele dam. Daar is Dezelfde plaats weer. Ja. Dus de vraag is... De DC van Kammerwijnen. Zaterdag nog vanmiddag ben ik hier gekomen. Ik heb ze nog gezegd. Meneer Dube was ook hier. Meneer Dube, nieuwe maand is zondag. We gaan weer een probleem krijgen als je daar niet goed maakt. Allemaal vindt dat nog staan. Het komt wel in orde. Het water stroomt nu van de rivier naar binnen. Het water. Maar geboorte is hier, dus mis op Asani. Maar de mannen waren artie. Kom even hier toch bij Dordrecht. Het is verschrikkelijk. Het gaat erom de schade die steeds weer wordt veroorzaakt door klungelig werk. Want zelfs als een bewoner kunt aangeven hoe die buis aangelegd moet worden. En men doodelijk zegt, het komt in orde. Dit is weer voor de 2e keer.
En het water stroomt nu naar binnen. Je ziet dat. De bewoner, er is een bewoner ook hier van het project. Daar ligt ook al onder water. Het probleem is iedere keer weer klungelig werk van de bewoners, heb ik begrepen. Dat is zo'n werk. Ja, kijk, wat je steeds dan hoort vanwege waterstand. Men moet toch voorbereid zijn. En zeker als er al een fout, kijk, je ziet dat. Gewoon, het is een open goal voor het water. En wat ik van de bewoner begrijp, gewoon een buis is op iets geplaatst. Zowel adviezen geven dat ding op een stevig klei. De vraag is, wordt er controle uitgeoefend? Aan wie is het werk gegund? Wie moet al die schade gaan betalen? Dit is onkan. Inderdaad. Mevrouw Ann, maar er blijkt hier dus elke keer een probleem te zijn. En we zouden dus eigenlijk dit in één keer moeten oppakken. We zien daar voorop ook heel veel plekken onder water. En het water gaat niet nu wegtrekken. Maar het probleem is, de vraag is, hoe snel zijn ze? Ik werd al vanaf 4:30 gebeld. Ja? En u weet het, de instanties die worden gemaakt. Kijk, want wanneer een bewoner nu uitlegt aan de DC staat daar, maar ja, wat kan de DC nu? Maar die kleine pijpen wat laten we luisteren naar die bewoner daar. Nou, waarom kan die grote pijp niet daar? Laten we even naar de DC lopen. Want deze bewoner is heel erg verhit. Om te begrijpen. Om deze dingen. Dus OW is onderweg. OW gaat het aanpakken met de aannemer. Meneer Dubé, ik heb meneer Dubé nog gezegd, meneer Dubé, nieuwe maat is zondag. Dit zijn de pijpen die worden gezet. De diameter is heel erg klein. Terwijl er zoveel water hier zit. Je kunt daar zien, de sluis is dus helemaal vol. Nog een beetje is hij dus op straat. Steeds weer ervaren we dit. Ik weet dat u met uw handen in het haar zit. We gaan nu zeker, ik heb intussen OW al gebeld, toch? Ja. OW gaat met de aannemer moeten praten en we moeten calculeren al die schade die mensen hebben. Dat is al. Nou, fijn dat u dat als een schade en we zullen u ondersteunen om dit voor de mensen. Kijk, we gaan het gezamenlijk moeten doen. Kijk, voor 15 jaar werd dat dan ook oplossen. Intussen, nadat zij heeft me gebeld, heb ik intussen Chilmoti gebeld. Hij zegt, hij heeft de aannemer ook gesproken. Dus ze moeten nu komen. Alleen moeten we wachten op het waterstand. Je gaat niet kunnen werken. Hoe je keert het. Deze is een vraagje. Dan mag ik kom, dan mag ik hier ook 10 euro. 2 euro, met 3 werknemers alleen. 3 euro, dan mag ik je pakken en ik weet. Wie oefent controle? Ik weet het over die dingen. 3 mensen alleen. Zaterdag ben ik gekomen. Ik ga terugtrekken omdat mijn ambtenaren naar CBB moeten gaan. Ik heb niemand binnen. Ja? Mensen? Ik moet worden van dat ding. En meneer, hoe lang is dit al gaande? Dit is hier. Sinds ze hier begonnen zijn. Dus dit is maar begin. Deze is maar begin ja. Baka we kita probleem dit bij begin komen ba. We begin aankaart. We contacten aan aannemer. Aannemer tegen je takianos pang asap sa Odo. Ze hebben een bypass daar gezet. Voor wagens en voor voetgangers. We hebben die mensen daar gezegd van hé, ako kordape sopoti ap chim want dat die no roko. We gaan toch onder water. De matak na Europa. Uiteindelijk wat gebeurt er? Het is meer dan 2 maanden die we onder water zijn. En vandaag nog erger. Het is dus verschrikkelijk dat een bewoner natuurlijk uit ervaring in de praktijk, wat adviezen geeft. Dat kan natuurlijk OW trouwens, weet u, je wil niet eens meer zeggen. Mijn vraag is constant, wie oefent controle bij de uitvoering van het werk? Ja, die vraag stel ik rechtstreeks via uw medium aan OW, aan de verantwoordelijke hier in het land. 2, ik heb net de DC gevraagd, wanneer ik zo naar de bewoners heb geluisterd met leek als ik over dit soort werken, is mijn vraag, wie gaat de schade betalen? Ik heb de DC gevraagd. Ik bedoel, een aannemer wordt volop betaald voor zijn werk. Hij moet een goed werk gaan leveren en keer op keer weer dit. Heb u gezien hoeveel water daar ligt bij de huis die daar zit? Nogmaals, ook een bewoner van het project is net gearriveerd om aan te geven aan mevrouw Sadi. Ook daar zit nu onder water. Mensen huilen
al dagen dat hun toiletten niet doorgespoeld. Maar los daarvan, hemelse. De vraag is, wie controleert het werk wanneer het wordt uitgevoerd? Want het gelag die steeds moet betalen, is het arme volk. Ja, en het is niet de eerste keer. Nu, ja, deze kan niks doen op dit moment. Hij zegt ook, wachten op het waterstand. Weet u hoeveel water nu dan naar binnen stroomt? Voordat je dan zegt en dat men wat aan kan doen. Waar is de aannemer? Waar is de verantwoordelijke van OW? En het is al vanaf 5:30 dat mij is gerapporteerd dat de bewoners naar die mensen hebben gebeld, de verantwoordelijke instanties. Nogmaals, mijn vraag nu namens de bewoners hier, wie betaalt al die schade? En via uw medium heb ik het al aan de DC gevraagd. De DC heeft toegezegd dat hij met de aannemer gaat opnemen. En aan de bewoners wil ik zeggen om die eenheid te vormen, dat wij wel antwoord moeten krijgen wie al die schade moet betalen. En meneer, u heeft schade opgelopen natuurlijk. Ik heb schade opgelopen. En zoals? Alme zand is weg. Elke jaar 2 keer moet ik vullen. Zand vullen. En kijk, nu weer hetzelfde probleem. Het is al 2 maanden die we onder water zijn. Dus ik wil weten wie de schade gaat betalen. Goed. Mevrouw Ann, de DC heeft dus zojuist meneer Timothy gebeld van OW en wij zullen dus dan even afwachten om te kijken wat er gebeurt. We zullen wachten en ik hoop dat ik de aannemer nog tegenkom. Maar nogmaals, voor mij is het vraagstuk op de eerste plaats op het bord van de DC. Hij is de burgervader en daarnaast OW hoort het nu. En wanneer wij zeggen dat deze minister niet deugt, is dit voor de zoveelste keer. Ja? En het heeft niks te maken met politiek, met whatever. Het probleem van deze mensen over dit geval is, u bent ook vorige keer hier. Dit is onkan. Laten we kijken. Straks zullen we rijden in het project. Ja? Wat daar is. En die schade is niet vandaag. Het probleem wat we horen is niet vandaag. Mevrouw Ann, wat vindt u van de brug trouwens? Het is pas gemaakt. Kijk, het is toch verschrikkelijk. Dit ding. Zien ze niet dat er een brom, hoe gaat hier een brom? Het kan toch ook een beetje opgevuld worden met simpel materiaal? Nee hoor, het werkt mijn verstand te boven om dit iedere keer weer mee te maken. Voor de bewoners die al getergd is vanwege hun klungelig beleid. En ik herhaal nog een keer, wie controleert dit werk? Laat ze openbaar maken wie de aannemer is, hoeveel de aanbesteding is, om keer op keer. En dit, hoe lang duurt dit nog? Waar stelt men prioriteiten? En ik herhaal steeds weer, waar stelt men prioriteiten? Goed, kijk, als u hoort het, waar stelt men prioriteiten? Ik ga zo meteen naar voren rijden om u te laten wijzen hoe de andere plekken onder water zijn. Kijk, dit is toch ook onkan. Ook de DC gaat hier elke dag langs. Elke dag ziet hij de aannemer is hier bezig. Een gevaarlijke situatie. Wat is het om een beetje uit te vullen? Beneden checken. Kijk wat er gebeurt. Ook brommers. Dit is toch onkan. Terwijl de aannemer elke dag hier is. Je ziet de gap tussen die 2 platen. Wat is het om extra grind eronder te zetten? Dat het veilig... Kijk hoe die lage auto helemaal tegen dat ding aangaat. Kijk daar, die hele lage auto.
Kijkers, dit is hoe vol de kanalen, de goten zijn. En ze zijn ook verbonden rechtstreeks met de rivier. Wat ik u wil laten wijzen is dit stuk. Dat kunt u zien hoe hier alles onder water zat en nog steeds is. Aan de zijkanten, aan de bermen. Kijkt u hier. Dit is het slechtste stuk. Water op het heel terrein van de mensen, van de bewoners van Jagellust. Dit is best wel erg. Kijk de straten. Kijk er. Ook hier kan je niet uitmaken waar eigenlijk de goot zit en waar die meneer zijn perceel begint. Hier ook hetzelfde. Dit is waarom de bewoners heel erg boos zijn. En wij hopen dus dat OWE werk ervan maakt. En dat zij een heel goede dam bouwen en ook hun werk doen naar behoren. Kijkers, Krishna Lakpad, binnen en buiten land wil ik alle kijkers en volgers van Kulturo TV groeten. En ik zeg een fijne dag verder. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat we onheilig staan. Zo weinig man, maar die man niet veilig staan. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatfeest. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C.
Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Bootfeest. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03 /06 870 98312. Attenzo! Fitting, fitting.